Nou, we gaan richting Cyprus. Ben je klaar voor de reis? De zoveelste keer reizen. Kijk hoe druk het vliegtuig is. Het vliegtuig is groen. Hè? Met Transavia. 2025. Ja. 2 brillen kopen. Allebei met brillen. Ja, anders kunnen we niet kijken. Welcome to Cyprus. De jongen heb je op. Hè? Ja. Kijk, onze hotel. Onze hotel, kijk dan. Panthea Village. Panthea. Oh, onze kamer. Bankje hier nog? Dat is een slaapbank. Slaapbank. Ik had op de badkamer. Ja, alles is nat toch? Zo. Gezellig toch? Nou, daar gaan we. Casino time. Hierin find je ding bij. Ja. Hè? Oh ja. Ja. Half jij weer. AD, AD. Ons hotel daar.
Irena wou kibbeling, we hebben kibbeling ook hier. Gewoon nog meer gaan pakken. Ik ken dit zo. Oké. Dat is aparte mensen. Irena kostord. Kom maar weer op kostord. Hè? Ja, kan het toch straks. 3 zwembaden hebben ze. Ja, gewoon naar onze kamer. Deze bloemen hebben we ook in Guyana. Kijk. Hibiscus flower. Zie je? Onze balkonnetje. Ja. En relax. Wat is dit? Ja. Kermos. Dit gaat zo hard. Turbo. Daar ben ik ook vroeg in geweest. Oh ja, hoe ze gaan vallen zo. Hallo. Hallo. Hey. Kijk die bloemen hoe mooi. Nissi Beach. We zijn er. Ik zie hem daar. Er is zo druk. Niet normaal zo druk. Jeetje. Het water lijkt Maledief wel. Look at the water clear. Don't get frustrated. Look. Clean hè, de water. Oké. Glashelder het water hè. Kom dan.
Cyprus 2025. Het is de mooiste plaats van Europa. The nicest place from Europa. The best place to be. Nou, we hebben de overkant bereikt. The other side from the island, look. Ik hoor au. Ja, de temperatuur. Ja. Hè? Kijk, de pure water. Hier is alle activiteit, joh. Dan zijn we de berg op. Springen? Nee joh, dat is allemaal rotsen. Kijk, ik zal het even laten zien. We springen daar. Ik kan niet springen, kijk. Niet vast nog. Mooi hoor, hè? Daar nog. We zijn de top bereikt, hè? Ja. È una musica speciale con un ritmo eccezionale di successo. Balla dai, e intorno ai 20 Cyprus 2025. Nissi Beach. prima e più di prima t'amerò. Una lacrima sul viso pregherò. Azzurro quando volare ti sarà. Canta insieme a me. Hey, hey, Je voelt bijna. Ja, nog een hart van je maken, hè? Kijk. Look how much people coming up this island. Kijk hoeveel mensen komen naar boven hier. Anders ben je niet in Cyprus. Beneden gaat sneller. Als je in Cyprus bent, this is the place to be. Je moet hier komen. Wat is glashelder? Ja. Nee. Wachten. Ik ga even de redder voor je openen. Zo druk hier. Massa toeristen. Kijk het water hoe mooi, man. Glashelder. Kijk wat een drukte hier. Als je in Cyprus bent gekomen, je moet hier zijn. Dit is onze plek.
zijn allemaal ananas. Clear. Oh yeah? Wat zijn we weer? Daar. Wat in de veen echt. Jij zit er zitten hier. Dan moeten we de zee gaan nu in, hè? Kijk, we zijn verder in het gezicht. Raad. So you're gonna get there? Dat is onze strand, Tanzee. Beach bar. Eet smakelijk. Er is nog een zwembad. Indoor swimming pool. Wat dacht je net is? Er is nog één. Binnen zwembad. Kijk daar weer. Fitnesscentrum. Ja, fitness. Nou, nummer 2 pakken. De spray. Ja, ik heb net gegeten. Ik ga niks doen. Dit kan je bij die sportschool doen als je een keer lid wordt. Als jij lid wordt of niet. Really? Klimmen? Pick-up point. Onze Catamara. Catamara trip. Kijk hoeveel mensen komen binnen. Catamara. Iedereen is klaar voor de Catamara trip. Ja. Mooi toch? Zo. Zullen we even sprinten straks? Ja, ja, weten. Denk maar aan je hart. Ik heb een rugkollen voor jou.
side, hè? Turkish word varos for silver. Dat is een ghost town. After independence from British colonial rule, from a good start, the name is commonly used to include both the wall section and the worship itself. It was captured in August 1974 during the second phase of the Turkish invasion. As its inhabitants fled before the advancing Turkish troops, an extensive section of the city was immediately sealed off and entrance to it was strictly prohibited. Hij is net weg. Oh, hij staat er. De boot is net weg. Ladies and gentlemen, welcome to your very first swim stop. Oh, we gaan zwemmen. So we're going to be here for about 30 minutes. Zo. Mooie duik. Holland, Guyana toch? Waar ben je? Kom eraan. Wordt niet koud. Nee, oké. Ik ben al zwemmen hier in. The old house is still standing. Hallo guys! The paint is cracked and dry. And there's that old tree that I used to play on. Down the Bootje erbij gekomen. cherries, it's good to touch the green, green grass of home. Then I wake and look around me at the four grey walls that surround Mooi ja? me. And I realize, yes, I was only dreaming. Het is een Catamara trip. For there's a God, and there's a rain. On and on we walk. Lunchtime. Again, I'll touch. Kom maar, kom maar. Oh. Ben je klaar? Zo weinig? Wat bezig bro. Jeetje, mina. Oh ja. Dat is goed weer. Smile. Veel schildpadden hierin hè? Ja, je moet hier komen hè? Zondag, ze zijn weg hè? Dat is iets tussen valt hier. Trek niet meer terug, nee. Kijk, moet je hier lopen, ja. Nou, ga zo die silas in mijn nek. Nee, ja. Ik ben eraan. Oh. Nog alleen nog geen leeftijd. Ja. Oké. Kijk maar die grot. Kijk, de zwartbijters zijn naar boven.
There is a love bridge. De Liefdebrug, kijk. Is het mooi? Ja. Dus je moet staan. Dan ga je vallen. Nee, staan. Oh my god. Nee, precies. Jij kan het ook. Nee. Ja, oeh, daar ga je. Bijna. Die is wel hobbelig. Zee. Ga maar weer zitten. Ga maar weer zitten. Zitten. Ei se ole hammas. Ei täällä ole kuin yksi kilometriä. No joo, kaksi. Mut ei se ole yksi, jos ei hän itse ole. Se on vähän perään. Yeah. Look at the people in water. Look at the color of the water. Hey! Zie je de beelden daar? Kijk hoeveel. Dat is een bestuur. Ja, kijk, zo ging ik net. Kijk uit. Net zijn wip-wap. Dit is zo'n diep voor jou, hè? Zo. Oh, lekker. Liefje. Ja. Film. Ja, samen. We're now win bij. For the first time shall win. Hè? Kijk. Ja. Kijk, hij loopt weer. So, ja, we win bij. Niet zo, zit dichtbij joh. You're now win. Ja, kijk hier. En dit is Zo. ook, kijk hier. 54. Ze zijn nou winnen, joh. Zo. Irene heeft een keertje gewonnen hoor. Kijk in dit casino. Daar. Zullen we gaan? We gaan. Ja. Druk hè, hier. Irene win bij. Ze is blij. Terug. Nou ga ik naar mijn casino. Ja. Mag ook maar iets, hè? Ja. Nu ga ik pokeren. Ja. Bellissimo su, περίμενε. Σίγουρα.
Hey, Pool Creek, Cyprus, 2025. 6 car now, Chocoloco, Pelo, zeg maar. Kijk, hier zie je. Iedereen €5. Flush, full house. Oké. Ik heb verloren. Dus alleen bij Dielenwissel, Chocoloco. Alleen bij Dielenwissel. I say Chocoloco. De hele tafel mag gevuld. Zes flush. Police hebben we ook. En ik had een 6. En ik had een 6 ook nog. Hè? Nou. Ik ben net gepokerd. Kijk hier. Ja, leuk. The big boss. Oké, till next time. Laat maar aan. Hey, Irena is er ook erbij. Irena heeft ook vandaag gewonnen. Ja? Oké. We gaan naar buiten. Hi, my friend. Zie je. Kijk. Even net. We gaan naar huis. We hebben daar net gepokerd. Ja. Irena, we hebben gewacht. Richting hotel nou. Ja. Net ontbijt. En nu zijn we naar relaxen. We gaan straks naar het strand. Ja, ik heb die koffie bij. Macchiato. Italiaanse koffie. Auw. Au. Chillen, ik ga net chillen. Chillen. Mooi boom, hè? Zo. Kijk hoe hoog, joh. Ja. Beetje geluk. Oh, ze zijn helemaal duur. What's your name? Vincent. Anything inside Vincent? Poland. Let's have a big round of applause for Hania, please. Thank you, Hania. Bravo, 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 bravo. Right, Sandy. Okay, let's carry on with the next one. 1,327 is your total, guys. Let's have a big round of applause. Kijk wat Irena allemaal meegenomen voor die strandje. Hè? Alright, we've got the first one. Is he? Nog meer? Yes, well, we've got little layers. So you stand here. Irena gaat picknicken straks op het strand. Stand here. Boulevard. Mooi. Nissi Beach. We zitten bij de pier hier. Kijk, je gaat zwemmen. Als een strand.
This is our beach. Rustig hier. Ja, dan kun je niet lang volhouden jij. Koud ook hoor. Oh, zo. En hij wil veel langer om het, joh. Langer. Hier. Koud hoor. Lekker temperatuur. Koud? Nee! Beneden dan? Durven niet. Fresh honey. Fresh honey. We gaan op Jeep Safari. We zijn klaar voor. Wat hebben we? Zijn coconut juice. Ja, best gezellig dit hoor, met al die dingen. Ze hebben zoveel een kijk wijn erbij genomen. Ontbijt. Waar gaan we heen? Oh ja. Water reservoir. Onze Jeep Safari begint nu. Hè? Kijk hoe hard gaat de Jeep. Durf je hier op te komen dan? Wel ja. Probeer maar. Ja, allemaal toeristen daar. Dat is onze Jeep Safari. Please, if you'd like to join us. Of your trip for today. How does that sound? Lisa, how does that sound? All right. So, ladies and gentlemen. All right, don't overdo it. So, ladies and gentlemen, take another few minutes, enjoy the nature, make some nice photographs. Thank you very much. Enjoy. Why can't you see? Programma van Nata. Hey, Ayia Napa. So live here, Irena. This is our group. You look around you at some of the older buildings here in Cyprus, the architecture of the buildings, the influence. Onze eerste stop. Drijverstruik. Dik hè? Echt.
Nee? Spijkers, kijk. Het moet nog rijp worden. Kom, we gaan. Tego damy blance. Don't forget if you want a picture of me, €2. Heksenbos. Pas jij bij? Ik kan iedereen betoveren, dus ga maar uit. Irena zegt heksenbos hier. Them trees look like witch trees. Heksenbomen. Ja. Vind je niet? Kijk, een beetje eng als je dat s'avonds... Hier lang hoe hoog. Zo. Ik heb platvoeten wel, ja. Die blijven overal aan kleven. Kijk hoe mooi. Kom eens kijken. Olijven. Mandarijn, kijk hier. Niet vast. Hij zegt niet vast. Klein? Nee, klein niet. I don't know. Goed? Goed? Nee? Uit de supermarkt. Uit de boom. Dit is onze Jeep Safari Tour. Daar is het alles, hè? Zo'n met bak. Irena, pluk. Pak hem dan. Een grote. Zo. Het lijkt wel een sinaasappel dit. Ja. Je pet ligt op de grond. Maar oh, god. Ik ga nooit plukken. Olijf maar. De bomen. Die boer komt met een geweer, nou. Ja. Die staan in de boerderij gekomen van die mensen. Dit is de grootste dief. Laatste bos in Cyprus. We gaan naar de waterval toe. Mooi. Zo. Ga je op dit ding lopen? Zal ik daar boven gaan lopen dan? Hier. Ik ga daar een beetje staan. Monkey. Ja. Niet allemaal dingen wat niet mag altijd. Ja. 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 Oh my god. Kijk, altijd uitslopen. Nee! Visboer, denk aan je hart van. Je bent zo raar. We gaan weg. Zie je kinderen? Die man is zo eigenwijs, hij luistert toch voor geen meter. Kijk, die mensen zitten te wachten in de auto. Kijk wat hij doet. Gaat helemaal in zijn blootje. En het is ook koud water, nou dat is echt niet goed. Ja. Doe die ook maar. Oeh, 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 oeh. Oh my god. Not normal. Nobody. Ja. Nou, lekker. Handdoekjes in de auto.
Oh. Kijk maar uit, het is glad. Ja, in de auto. Voorzichtig. Doe hem uit hoor. In de auto. Heb je gezien waar ik was geweest? Ja. Mooie buurt hoor. Ja. Cyprus Ayia Napa 2025. Hè? Nee joh, zo koud is het niet. We zijn de laatste. Last one. We zijn de laatste. We gaan naar een restaurant. Lunchtime. Nou, hier kun je toch zitten. Vooraan. Ja. Salade hier en mixen. Ja. Zet de katten. Je moet die katten niet voeren joh. Irena feed the cat. He started it. Kijk kerst op die boom naar joh. Yeah. Yeah. Jesus Christ. Er komt niks uit bij jou. Oh my. Yeah, he's able. Is mij kwijt? Brood. Ja. Olijf met brood. Solid meat. Where are you from, sir? Holland. Holland. Roos, dankjewel. Hij kan ook Nederlands. Where are you from? I'm not responsible for now. Nou, gaan we weer proberen? Ja. Irena, take me a drink. Right, drink, gaan we proberen. En hoe smaakt dit? Zal ik proberen? Dat is wel lekker zoet. Neem een hele grote slok. Ja? Allemaal opdrinken. Ik heb al gehad. Ja, ik heb jou eens net opgedronken. Hij is goed. Ja? Oh. Nou, wel leuk dat je meedoet. Een keer. Ik heb twee, eentje bij jou en eentje bij mij. Oh, oké. Dat. Dat is een speciale pina colada. In Griekse huizen. Citrushout. Mooie balkon daar man. But the church has been destroyed by earthquake and fire. You can see the rocks how it. Mooi. Oké, onze lamp. De stoel is nog langer dan jou.
Oud dorpje. Ja, Sonna. Sonna is niet wel. Nee, dat is ook zo wit. Dit doet zwart, hè? Als een Maltese. Sonna. Een hele dag wel liggen. Anders hier, hè? Bergachtig. Bergachtig hier. Een soort markt. Die boten mooi. Grote boten. Kat. Nee, ik niet. Paracetamol. Ja? Ja. Zie je de vissen daar? Zo. En daar is een restaurant. Kun je daar gaan eten. Ja, hou van roze. Een roze gebouw. Het is dit plein van Ayia Napa. Vlak bij ons hotel. Hey jongens. Wat heb je daar? Kijk hoe het zit. Wat voor jou? Dat is echt groot man. Jeetje. Net als Cyprus Ayia Irena. Staat wel mooi. Zo. Ja, looks nice bijna gestaard. Ja. Koop het aan natuurlijk. Niet duur. Wat is het lelijk? Bye. Marlin geworden, Joyce, Nadira, mijn moeder, Beatrix, alles. Dit was een poel met water. Het is water opgedroogd. Het is zout geworden. Kijk. Hoeveel? Zo! Nee, dat is niet. Eigenlijk zeezout gevonden hier. Kijk hoeveel zit hier ook nog. Overal. Hier. Here can you see the process. Okay, here can you process zien. Als het water opgedroogd is dit zout. Oh, wat is ijs? Er maakt er zeezout van, hè? Voel maar. Dat Het is een soort ijs, hoor. ja. Het droogt op. Ja, dat droogt op en dat wordt zout. Oké, het is een natuurlijke proces. You see how it gets salt? When the water dry up, evaporate, you get salt.
benen zit aan de kracht. Oh, ja. Kijk. Oh ja, heel kleintje. Hier? Ja. Baby. Ja. Je lijkt wel op een kanarie. Kiesje. Jij noemt mij kanarie. Wat ben jij dan? Ik ben niks. Kanarie zit. Het is onze laatste dag hier. Hier, in Cyprus. En hebben we genoten? Ja, zeker. Hebben we een kraantje zout ook nog? Nou, moet je mee naar huis een zakje, een kilootje. Gaan schoonmaken. En heb je nou gezien? Dit natuurlijke proces van dit zout. Kom, we gaan. Oh. Kom, we gaan. Kom dan. Ik heb niet zoveel tijd.